De vrouw die het begin januari in Oudegeer-Smellingeloon op een politieblokkade inried, wat oordeelde de cel in. Dat is Joet in haar eerste. Ik maai ze trein net meer autorieden. De 22-jarige inwenster van Holm wordt poging ter deerslag te leste lijn. Op de Leeuwarden-Vleerbasis wordt de grootste oefening eerhouden. Onder de oefening Frisian Flag, die het trein lien voor het laatst houden waard, doen onder andere de luchtmacht van Noorwegen, Polen en Engeland mee. Er worden 100 vluchten daags uitgevoerd en oefenen van missies als in Afghanistan. Het werk onder centrale as kan gewoon teruggaan. Stichting Het Green Erfgoed hier de rechter vregen de sloop van stal bij Geriep en het kappen van Bjem stil te lezen, omdat er toch vogels en vleermuizen bedriegen worden in het breedseizoen. Maar de rechtbank gaat er net in mee. Er is geen richtingenstrijd binnen het Fries Kleppersboen. Dat hebben alle belutsenen juist te verklaren op de algemene ledengekomsten van het boen. Waarbinnen de voorzitter Jelle Roorda en schreeuwer Hans Helmold opstapt, ze zoen de spul haar over de modernisering van het leppen. Jong kleert het op en vannacht bleef het droog, het wordt als 5 graden. Morgen weer een aantal buien en een beroene loft, er is kans op wat zinnen en de temperatuur leidt om de 12 graden heen.